En je bent Fancy en je bent gewoon. Normaal. Ik ben zo, je bent toe. Dat is jammer. Ik ben zo wat en je bent toe. Ik ben bedoel, je bent weer. En zo hoop ik dat wij gaan voor altijd gaan beleven. Ik zie je En Hassan, mag ik een keer vragen? Hassan, een keer opnieuw, want je hebt een heel mooi gedicht geschreven. Ja. Echt waar. En doe dat nu een zonder lach. Oké, we gaan luisteren, hè jongens en meisjes. Ik ben Frank, jij bent kus. Ik ben zee en jij bent de golven. Ik ben de zon, jij bent de man. Ik ben het water en jij bent het vuur. Ik ben blauw, jij bent weer. En zo hoop ik dat wij gaan voor altijd gaan blijven. Ik zie je door straks en ik hoor echt veel voor jou. Ik kwam nog een stukje achter. En dan was jij bent de maan, jij bent de zon, jij bent... Ik zie je op de wolken. Ik zie je op de zon, ik zie je op... Maar mag dit zo zijn? Ja, mevrouw. Die niveau is precies van het deelste veel dan is die Een paar, ja, ze zijn zeer gebrekkig. Na een voorziedag vol dichten en lijnen heeft poëzie voor jullie geen geheim. Jullie krijgen dan ook dit certificaat, omdat de teksten zo vlot gaan. Wat jullie gemaakt hebben, kom jij gaan we op zoek naar een aantal elfjes die jullie hebben geschreven. De emoticons is er ook in zwaar. Zo, jij zit heel een aantal elfjes die zij zelf hebben geschreven. Verliefd, liefde schat in de staat, naar cinema gaan, blij. Dat is ook een elfje. Dank u, dank u. Zwart, mooie kleren en mijn kamer in bloem. Dan is er aan. Ik doe ze aan. Ja, en dan zien we het. Ja. Jaloers, ander meisje in het park. Ik zwart op haar, ik vloek op haar.
is het slecht? Zo is Het is goed. Inderdaad, oké. Waar gaan we dan een kruisje zetten als het goed is? Waar gaan we dan een kruisje zetten als het goed is? Iets lager. Daar, ja, goed. Een kruisje. Zoals hier daar. Ja, goed. Frans. Kan je een beetje Frans? Kan je goed Frans? Een beetje. Ja. Oh, wel, dan gaan we dan bij tussen de twee Kleintje of Frans? Duits. Is misschien in de film? Dokter? Wat zou jij willen zeggen? Ik spreek Creole. En welke taal? Welke taal? Broken English. Kok? Eet je maar? Wat is dat? Een vliegtuig? Dat is goed. Broken English. Taal niet gehoord worden zeggen. Dus wij volgen Zo? Welke klas? we gaan direct. We gaan de eerste straat links. Dan gaan we de tweede straat. Tweede straat. En dan moet hij, wat moest hij nu doen? Hij moest. Politieagent slapen. Nee. Hij moest. We zitten hier aan het water. Hij gaat niet door het water, anders wordt hij helemaal dus hij moet. Zeg maar. Ja, je moet over de loop. Dat ben je niet natuurlijk. Dus zeg maar tegen Nicolas. Zeg maar. U gaat over Nee. Goed. Oei, dat is niks. Is het goed? Ja. Heb ik goed verteld? Ja, Erik. Jullie dan? Heb je veel dorst? Ja, ja. Ja, wat doe je? Allemaal? Ja. Goed. En dit is rechts. Ja, oké, goed. Postes. Hoi. Zijn jullie al naar de lectuur geweest? De politie. Ja, dat niet. Goed. Ja, ik met ja, nu ga ik dat doen.